hallo Halli, en aan de Gieterie. Ja, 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 het weer dat schijnt naar de kaan. Ja, die rood, beste schaal. En die grein, kent de naam. Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? Hier aan het golden balkon, u door de vaste loven vast weer op. Nu pak ik alle neu bij je, maar Polonaise achterin. Wie ouwe, wie gekke, ik ben hartstikke knetter. Bij ons in Limburg, ja hij in Limburg, daar is het nu weer vrijdag. Waanzin, waarom schickst du mich in die Hölle? Eiskalt, du musst den Ofen für die Limburg, aus Dialekt widerstehen. In de kast doet de kasper, was de loven Spaß. Op en neer, heen en weer, over het die dag alweer.